weet dit nog allemaal van vroeger, man. Inderdaad. Weet dit nog allemaal van vroeger, man. Ja, dat is nog. Ja. Een bierstuin. Dat is wel hard. Aha. Aha. Dat is nou ja. Dat deed je ook in het eerste loop meteen fucking grote dinosaurus kan zien. Kan, dat is toch weer nog zeker. Ai ai. Kom maar kraaien of ja. Niet duiken. We zien nog ergens een secret. Ah.
kan je niet voor de eerste keer leven, hè? Fuck. Aha. Een andere band of ja. Aha. Of niet heeft de blad nog een dier of trekken. En trekken. Opstaan. Nee, begint het te versieren. Een maatsel naar elkaar. De grond. En het is een spierballen het. Dan zit er alles in de zon. Aha. Nee. Wordt even gesaved daar. Ja, voor de keugel. Oh, wat hij doen?
70 giraffe hier. Aha. Ah, hij is dan met de dingen zelfs. Ik weet alleen nog precies wie zijn ziegen. Als je ziek krijgt, niet. Ah, fucking spannend. Ah, ik is wel niet. Nee, dat is toch weer goed. Ah, dat is toch hartstikke goed kunnen staan. Als je zeker nog ergens verder niet. Maar de moes die het niet doet. Niet goed. Sorry. Aha. Misschien gaat het heen. Misschien niet. Afzien. Oh, niet toch. Dus. Moet ik springen. Wanneer dan hangen? Ik ben even handig. Wat is het toch hier? Oh. Doen we er nog een. Nee, dat is niet. Dan moet ik toch maar de flares proberen te leggen.
Eerst even zien. Beetje duister hier, hè? Ik heb zo de dimmen zo. Kom jong. Yeah. Dat was wel een fucking grote beeld. Oh yeah. Aha. Oh, wat is dit hier? Nou, hè? Nog niet fijn. Leid ik me voor. Goed dat er niet hierheen kan komen. Dus ik even niet op de mijne was. Hij moet ook vanavond komen, man. Dat is het weer. Die camera dit is keer beneden als hij loopt. Dat is wel grappig. Dat ik vroeger zie ik hier in de box. Ik kan zien. Ik zie je vanaf, hè. Vervelend dat de camera heeft hier beneden heeft. Dus nu het toch. Pardon me, if that was just your way of trying the doors for me. With a Tommy gun on my keyring. Though not anymore. So after you. Somehow, you don't behave like you got the monk's blood. I understand that somehow is in my favor. So indulge me about the dagger. I'd be indebted with your life. These doors are waiting for the right one. The right time to arrive. And then the dagger's blade will honor the hearts of those who believe. So unless you pledge your loyalty as well. And which one is that? To the sins and fortunes of Marco Bartoli. Type, als jullie eruit zien. Wat?
Perhaps not just yet, then. Nee, niet hier, jongen. Aha. Gianni Bartelli. Via Caravelli, Venice. Yeah. Oké, level 4 doen we even een ander filmpje.